alles even morgen. Vandaag nog alles. Beste Cornelia, welkom. Beste Jos, welkom. Dit is een interviewtje voor Vugse VTW. Ook een stuk Kromvoort, ook een stuk Dissewerk. En hoe vind je het dat je vanavond hier de boerenbruid mag zijn? Heel leuk, heel enthousiast. Ik vind het spannend. Dus kriebels in mijn buik. De echte kriebels in je buik. Ook een paar vlindertjes nog? Ook nog, ja. Ook nog vlindertjes. En Joske, vanuit een bos van Bekkertje uit de Maastraat. Hoe is het voor jou? Ja, ook spannend. Ik heb er ook wel heel veel zin in en ook een beetje spanning wel hoor. Dus we voelen het toch wel een beetje, maar ja, ik heb heel veel zin in. Wat een mooi feestje. Ik zag net dat je al iets gegeven had aan de bruid. Heb je gegeven? Een ring gegeven. Dus ik denk, ja, dat is een verlovingsring. Ik geef hem maar even in. Kijk, hij wordt helemaal geshowt. De prachtige verlovingsring. Ja. Nou, namens... De verloving, hè? Tot en met de kerk. De verloving tot en met de kerk. Oké. Namens de kleuters wensen jullie een hele fijne boerenbruiloft. En stap in het voertuig en wij gaan met z'n allen naar de kerk voor de carnavalsmis. Dankjewel. Lieve God, wij danken u die in de hemel woont. Wij danken u voor de spontane vriendschap tussen de mensen mogelijk is. Voor de kleuren in ons feest. Voor de woorden die ons ontmoeren. Wij danken u voor vreugde en blijdschap. Elk jaar opnieuw. Voor creatieve inspiratie. Voor al die uren van uitbundigheid. Voor dat gevoel van verbonden zijn in vreugde. Wij danken u voor troost en vriendschap, voor warme enthousiasme, voor vele initiatieven, voor troostende woorden en opbeurende lach. Wij danken u voor ons jaarlijks volksfeest, voor de blije tinteling in de kinderogen, voor de ontroerende tranen bij een zieke, voor de blije herinnering van een bejaarde, voor het plezier van een gehandicapte. Laat ons openstaan voor anderen. Breng vreugde als bloemen in ons hart. Dat wij iedereen laten delen in ons feest. Ik bid voor alle mensen die te weinig eten hebben en honger lijden. Ik bid voor alle mensen die dakloos zijn. En voor de mensen die werkloos zijn. Ik bid voor ons allemaal. Vooral voor alle carnavalsvierders en kneutergat. Yeah.
kunstelaar, een schoon stijl, helemaal rap voor deze trouwen. We gaan nu proberen om het in gang te zetten. Mag ik jullie vragen te gaan staan? Cornelia, neem jij tot jouw onwettige pretgenoot Joske en zullen jij alles doen wat mogelijk is? Wat kun jij hier nou op zeggen? Ja. Heel fijn. Dan gaan we verder. Joske, neem jij tot jouw onwettige pretgenoot Cornelia en zullen jij ook alles doen wat je kunt beloven? Wat kun jij hier nou op zeggen? Ja, dat beloof ik. Nou, dat is fantastisch. Dan verkloor ik als leiambtenaar van de burgerlijke standsvastigheid van de gemeente dat ik jullie in de onecht heb verbonden. Jullie mogen nou elkaar de ringen omschuiven. Nou, kussen natuurlijk, hè. Ik wou zeggen, als jullie de ringen omgeschoven hebben, moeten jullie elkaar op de wang een kus geven, maar het is al gebeurd. De liefde zit er goed in.